Kleine momenten kunnen je leven voorgoed veranderen. Dat weet ook de 19-jarige Luc Claessens uit het Limburgse Gubbevorst. Hij kreeg bij een stoerpartij met zijn broer een fietsvlaggetje in zijn oog dat meteen doorschoot tot in zijn hersenen. Luc raakte gehandicapt en werd zo depressief dat hij het leven niet meer zag zitten. Na al die ellende schreef hij van zich af en vandaag presenteerde hij met trots zijn eerste gedichtenbundel. Op het moment dat je leven verandert, is geen verandering van dat moment, maar een verandering van je leven. En als je daar echt over nadenkt, besef je dat de kleinste momenten je kunnen laten beven. 11 jaar was Luc toen op dat moment voor hem kwam. Ja, ik had een ruzie met mijn broer over iets heel kleins eigenlijk. En dat liep best hoge spanning op. En hij zegt van als je nu niet op, dan sla ik je ermee. En ik draai me om en ik roep nog één keer wat. En hij slaat me dus met de intentie om mijn arm of been te raken. Maar omdat het zo flexibel zijn, dan komt dus in de rechter traanbuis van mijn oog. En hij schiet eigenlijk door de hersenen tot een 0,5 millimeter van de hersenstam af. Het vlaggetje richtte zoveel schade aan in Luc's hersenen dat hij aan de linkerkant spastisch werd. Die grote verandering kon hij niet aan en hij raakte in een diep dal. Ik heb een paar keer de poging gedaan om mij van het zelfwillen van het leven te beroven. Wat mij heel veel pijn doet als ik er nu nog over nadenk. Maar ja, op zo'n moment dan valt alles je tezamen en ja, dan doet alles pijn. En dan blijf je maar denken aan de rotte momenten en dan zie je geen uitweg meer. De ommekeer in goede zin kwam toen hij stage ging lopen in de kledingzaak van Jan Adams, waar hij zijn laatste zelfmoordpoging ondernam. Dan heb ik gezegd van, Luc blijft bij mij. Ik heb met Luc een gesprek gehad. Ik heb ook tegen hem gezegd, ik praat helemaal niet meer over wat we moeten doen in een stage. We gaan proberen, als jij een klote weekend hebt gehad, om bij mij te ventileren en hoe we dan met elkaar kunnen werken. Dat de klote weekenden eens achter de rug. De twee mannen zijn door het hele proces heel belangrijk voor elkaar geworden. Jan is een persoon die mij ook uit de afgrond heeft getrokken. En samen met mij de positieve dingen van het leven laat zien. Luc ziet je toch min of meer toch een beetje als zijn redder. Dat mag dan. Dat mag dan. Daar ben ik dan heel blij mee. Toen Jan erachter kwam dat Luc gedichten schreef, was het idee voor een bundel snel geboren. Vandaag werd die gepresenteerd. Luc, hij is een waarlijk dichter. Dames en heren, uw applaus voor Luc. En daarmee kwam ook de grote verzoening met zijn broer. Mijn broer had me in de afgelopen 9 jaar nog nooit als schuldig aangewezen. Daarom nu voor hem ditgene wat speciaal voor hem schreef en nu ook voorgelezen. Rick, je bent en blijft mijn broer.